Een ongeluk met een heel trieste afloop is de reden vandaag voor een erehaag op de Espelerweg bij Emmeloord. En verslaggever Arend Dubbelboer is nu op de plek waar 2 weken geleden het ongeluk gebeurde. Arend, kun je kort vertellen wat daar plaatsvond? Ja, 2 weken geleden was hier een meisje van 6 jaar oud haar hond aan het uitlaten. Tot plots, ze werd aangereden door een auto. Ze werd direct naar het ziekenhuis gebracht. De traumahelikopter is hier geland met een traumaarts. Maar de hulp mocht niet meer baten. Een week later is ze overleden in het ziekenhuis. En vandaag is dus haar uitvaart. En op Facebook is een oproep gedaan. En ook weer op andere manieren aan mensen van: wil je nog een laatste eer bewijzen aan dit 6-jarige meisje dat om het leven is gekomen bij dit tragische ongeluk. Vorm dan een erehaag op de dag van haar uitvaart. En dat is dus vandaag. Zo dadelijk vertrekt de rouwauto met daarin het lichaam van het meisje. En ik sta hier nu op een 100 meter afstand van de woning. En hier staan ook honderden mensen klaar om dit meisje de laatste eer te bewijzen. Veel mensen met een ballon, een lila kleurige ballon bij zich. Veel kinderen zijn ook aanwezig. Vriendjes, vriendinnetjes, klasgenoten denk ik dan. Het is voor hen denk ik een hele rare dag ook. En is het op dit moment wachten tot de auto met het meisje voorbij gaat te rijden. Achter staat een witte rouwauto. En ik zo om me heen kijk, er staan heel veel mensen te wachten. Het is indrukwekkend om te zien hoeveel mensen hier hebben verzameld. Als ik zo om me heen kijk, dan denk ik ook dat het echt om honderden mensen zijn die hier staan. En niet alleen op het stukje hier ter hoogte van haar woning, maar het hele stuk van de Espelerweg richting de oprit van de snelweg staan mensen. Een stuk verderop is een plantencentrum. Daar stonden al heel veel auto's met mensen langs de kant. Toen we er langs reden, zagen we al hoeveel mensen er staan. Wat hier vandaag dus gebeurt, dat is bijzonder. Veel mensen. En als ik zo nu achter me kijk, zie ik inderdaad dat de rouwauto op punt staat om te vertrekken. Kijk, ik denk dat we heel even de beelden laten zien wat er nu gebeurt. Ja. De auto staat stil daar midden op die Espelerweg. We zagen net al heel veel ballonnen de lucht ingaan. En de voorganger voor de auto loopt nu ook weer verder op. Ik moet zeggen dat dit natuurlijk altijd iets waar je een brok van in de keel krijgt. Ja. Maar als het dan inderdaad in dit geval om een 6-jarig meisje gaat, Arnoud, dan is het extra zwaar beladen natuurlijk dit. Hè? Ja, ik denk dat veel ouders moeite hebben om dit te zien. We zien ook dat de mensen die langs de kant van de Espelerweg staan de ballonnen de lucht in doen. En de wagen rijdt langzaam over de Espelerweg, voorafgegaan door een dame, denk ik, van het uitvaartbedrijf. Denk ik wel, ja. Ze loopt voor de volgwagen uit. Een mooie witte Mercedes met de achterklep trouwens ook open. Ja. Ik denk ook bijzonder trouwens dat de ouders ook wel bewust hebben gekozen dat er media-aandacht moet zijn voor dit vreselijke ongeluk. Ja, en natuurlijk ook omdat er op begrafenissen ook daar nog maar 30 mensen aanwezig mogen zijn. En je kan je voorstellen als een meisje van 6 op school zit, dat alleen al het klasgenootjes dat aantal is bereikt. En dan heb je het nog niet eens over de familie en dergelijke. En langzaamaan rijdt de auto door. Met wat volgwagens. En worden zo links en rechts lila ballonnen opgelaten. Ja. En daarachter nog enkele volgauto's met, ik denk, de ouders en andere eerste lijns familieleden. Ja. Goed, die beelden kun je natuurlijk ook terug gaan zien. Je ziet ook dat de wagen open is en dat de mensen die langs de kant staan daar ook nog bloemen in leggen. Ja, Arend, jij staat daar heel dichtbij. Je staat langs die Espelerweg. Kun je een beetje beschrijven wat daar voor gevoel heerst? Wat daar voor een, hoe die omstandigheden daar nu zijn?
Het is een emotioneel. Je ziet mensen worden hier stil van. En terecht, ik sta hier ook met een brok in mijn keel te kijken naar wat hier gebeurt. Er rijdt dus een witte rouwauto voorop. De achterklep die staat open en je ziet dat mensen die langs de kant staan op deze manier nog een bloem in de auto kunnen leggen. In het wagen dus waar het lichaam van het zesjarige meisje ligt. Er zit nu een lange stoet aan volgauto's die er achteraan blijft rijden. Het is een indrukwekkend geheel. En je ziet mensen bij elkaar gaan staan, bij elkaar steun proberen te zoeken. Want je merkt aan alles hier, het is een heel emotioneel gebeuren op dit moment. Ja. Blijft de stoet de hele route naar het uitvaartcentrum zo rijden? Of is dit alleen voor deze Espelenweg nu gedaan en zal er zometeen iets meer vaart worden genomen? Dit is inderdaad op het stuk van de Espelerweg richting de oprit van de A6, waar dan de stoet verder gaat met het rijden. En dit stuk langs de Espelerweg is dan ook gevraagd aan mensen om daar te gaan staan. Dat is ook wat je ziet als ik gewoon verderop in de weg doorkijk. Zie ik daar ook heel veel mensen staan. Niet alleen het stukje waar de woning is van het zesjarige meisje, maar ook een heel stuk verderop, bijna tot aan de A6 aan toe zou ik haast zeggen, staan mensen. Er staan honderden mensen langs de kant van de weg met bloemen, ballonnen. Om op deze manier de laatste eer te bewijzen aan het zesjarige meisje dat dus vorige week is overleden. Arend Dubbelboer was dat. Een live verslag van de uitvaart die op dit moment plaatsvindt in Emmeloord. En waar wordt gereden over de Espelenweg. De uitvaart van het zesjarige meisje dat overleden is aan haar verwonding als gevolg van dat tragische ongeval. Dankjewel. David played and it pleased the Lord, but you don't.